Een lietse tours en taskogers van de man op de eerste training van Cambuur. In Leeuwen het alweer heel gewoon bij zijn seizoenstart, maar voor de nieuwe spelers toch wel bijzonder. Ja, zie je eerste training al zoveel mensen. Dus het is voor mij de eerste keer dat ik dit meemaak, dus het is wel leuk. Wat valt je op bij deze club? Wat is het anders dan bij bijvoorbeeld FC Utrecht? Nou, bijvoorbeeld al bij de eerste training zit voor de helft gewoon vol. De training begon de eerste 10 minuten met de Lietse jeugd, die een rondootje maaid mocht met de spelers. Daarna ging de training verder onder leiding van H-trainer Henk de Jong, die het na zijn knibbeloperatie alweer op het veld rondrint. Nam bij Cambuur, Sjoerd Overgoor van Go Ahead Eagles, Dominique Maatjek kamoer van HSV, Peersman waard oornaam van Dordrecht en de mogelijke nieuwe centrale verdediger van Cambuur kwam van Utrecht. En Siname is Kai Herings. 4 wedstrijden voor de eind van het seizoen brut hij zijn pols, maar daar kwam hij let achter. Pas in de vakantie achtergekomen en laat in de vakantie geopereerd, dus dat duurde allemaal even. Ja, maar wat is de verwachting eigenlijk? Kun je straks gewoon de eerste oefenwedstrijden meespelen en zo? Of? Ik heb nu nog een apart programma, maar dat kan nog wisselen per week. Dus ik zie het gewoon per week, per training. Voor de linksback Peersman wie Vlinier ook al interesse. Doe promoveerde hij met Dordrecht en Bleu de Belg. Het oude seizoen degradeerde hij met de Dordtenaren en meldde Cambuur hem weer. Meer fysieke speler, best wel snel, verdedigend kopsterk, wel redelijk hard in de duels en kan wel best voetballen. Ja, gelukkig maar. Ja, gelukkig aan voetbal. Ja. Fred de Jong speelt het Cambuur traditioneel zijn eerste oefenwedstrijd in Kwanjem, tegen DTD.